Papa, ik weeg 98 kilo op de aarde, maar hoeveel weegt de aarde eigenlijk op mij? Om te beginnen moeten we gaan uitleggen wat nou gewicht is. Want jouw gewicht is niet 98 kilogram. Jouw massa, en dat is de hoeveelheid stof waar ik op gebouwd ben, die massa, dat is 98 kilogram. En het gewicht, dat is de kracht die je ergens op uitoefent. Vroeger zei Newton, oh gewicht, dat is gewoon hetzelfde als de zwaartekracht. Dat is gelijk aan jouw massa. Dat is wat ik net zei, dat is 98 kilogram. Maal een of ander constant getal. Dat heet de gravitatie of de krachtconstante, de zwaartekrachtconstante. Als die met elkaar vermenigvuldigt, dan krijg je het gewicht, gelijk aan de zwaartekracht. Dat is de kracht, dat is een Newton. Nou, als jij gewoon op aarde staat, dan kan je zeggen, oké, zwaartekracht, dat is jouw gewicht. Daar zijn allerlei redenen geweest waarom die definitie een beetje preciezer moest. En nou zeggen we niet meer dat de zwaartekracht gelijk is aan het gewicht, maar dat het gewicht gelijk is aan de kracht die je ergens op uitoefent, ondergrond. Nou, maakt niet uit hier, want jij staat op de aarde, de zwaartekracht werkt op jou. De kracht waarmee jij tegen de aarde drukt is die zwaartekracht, dus dit is jouw gewicht. Maar is dat niet je enige kracht die op je werkt? Want als dat de enige kracht zou zijn, dan zou je in die richting moeten gaan bewegen. Wat er gebeurt als je valt? Ja. Op momenten dat de vloer onder je wegvalt, denk een vliegtuig, je springt eruit, dan ga je ze inderdaad naar beneden, want dan werkt alleen maar de zwaartekracht op je. En zolang je er staat, gebeurt dat allemaal niet. Betekent dat er moet nog een andere kracht zijn die je allemaal omhoog duwt. Die pijl, daar werkt de kracht naar weer. Je zou kunnen zeggen, dat is het gewicht van de aarde dus. En het lijkt erop alsof de twee gelijk zijn. En hoe groot zijn die? Sorry? Hoe groot zijn die dan? Dat kunnen we uitrekenen. De zwaartekracht, die kunnen we sowieso uitrekenen. Dus jouw gewicht, dat is 98 maal 9,81 is 961 Newton. Dus dat is hoeveel de aarde ook op mij weegt. Dat lijkt zo, maar we komen zo meteen, dat is het niet. Dat is in ieder geval wel jouw gewicht op de aarde. Maar als we naar de aarde op jou gaan kijken, hebben we nog een ander probleem. Want die twee, als we precies gaan kijken, zijn niet aan elkaar gelijk. Die zijn niet hetzelfde. Want de aarde, evenaar, die draait op een as. En als jij hier staat, dan draai je hier een rondje om dit punt heen. Dat is een punt dat de as ligt, dat is het middelpunt van jouw draaibeweging, van jouw cirkelbeweging. En om de cirkelbeweging te krijgen, heb je een kracht nodig die naar het middelpunt toe werkt. Denk aan een gewichtje wat je aan een touwtje vast hebt en dan draai je rond. Dat touwtje trekt aan het gewichtje en zorgt dat hij in een rondje blijft draaien. Laat je touwtje los of knip je door, gaat het gewichtje vliegt de bocht uit. Ik moet hier een kracht hebben. Nou, welke kracht heb ik? Dat is de kracht waarmee de aarde aan je trekt, die zwaartekracht, die bent dus daar langs. Deze moet een heel klein beetje groter zijn dan die, zodat ik hier een klein pijltje omlaag over zou hebben. We noemen dat een resulterende kracht, daar blijft iets over. En dan tegen een beetje groter, dat zou deze moeten zijn. En die resulterende kracht, dat zetten we vaak bij FR, die is gewoon omlaag. Je zou ook kunnen zeggen een stukje naar rechts en een stukje naar beneden toe. Zo kan Dus dat is niet de zwaartekracht die pijl, maar een andere Deze kracht. pijl is dus, dat is het verschil tussen de zwaartekracht en de kracht waarmee de aarde jou omhoog duwt. In ieder geval kunnen we zeggen, dit is het gewicht van de aarde. Zet nou gewoon begrepen bij. De kracht waarmee de aarde jou omhoog duwt. Die FR is een klein verschilletje. We kunnen uitrekenen. Dan maakt het niet uit waar je aarde bent. Dat maakt voor die FR niks uit. Maar aan die FR krijg ik uit dat die gelijk is aan 4
maal pi kwadraat. Nou, pi is gewoon 3,14 afgerond. Maal de straal van de aarde. Gedeeld door de tijd die nodig heeft voor één rondje. Dat noemen we de omlooptijd t in het kwadraat. Maal je massa. Nou, dit kan man allemaal invullen. Hoe groot, en dan zijn dus uitrekenen hoe groot het verschil is. Nou, 4 pi kwadraat is gewoon het getal. R is 6300, nee zo, 6 miljoen, ik ben altijd in kilometers bezig. 6.365.000 meter. Nou, voor de omlooptijd kunnen we 24 uur aanhouden. 24 maal 3600 seconden. Moet alles, het is een kwadraat. Maal je massa. Ofwel, dan ga ik hier verder. Het verschil is 0,034 maal massa. Het gewicht van de aarde is 0,034, ofwel 3,4% kleiner dan jouw gewicht. Als we uitrekenen, moeten we hier 3,4% van nemen. Dat we vanaf halen, dan krijgen we het gewicht van de aarde uit 923 newton. Ik dacht dat we hadden 929 newton. Dat is het gewicht van de aarde op jou. En wat moet ik me daarbij voorstellen, 929 newton? Nou, net zoals bij jou de massa van 98 kilogram, dus een begrip dat ken je. Mijn gewicht, ja, ik heb een gewicht. 60 newton. Gewicht Dus van... zeggen, nou, 929 newton, dat is alsof je een gewicht van 95 kilogram moet optillen. Dus de aarde, je zou kunnen zeggen dat in de volksmond de aarde 95 kilo weegt. Ja, volgens de terminologie van gewicht in de volksmond kom je uit op 95 kilogram.